zaak hoor, waar Heerenveen door verliest. Ja, Kuzebuyuk maakt weer een fout, net als kijk, vorige week en dan denk ik, dan is het toch onrechtvaardig als je iemand een klap voor zijn hersens geeft en de scheidsrechter ziet het niet en er worden beelden ingestuurd, dan grijpt de tuchtcommissie in. Maar hier kan de tuchtcommissie blijkbaar niets aan doen. En je zegt achteraf nog bestraffen voor ik vind dit net zo, ik haat oncollegiaal gedrag van voetballers onder elkaar. Als ze elkaar een keer een opdoffer geven, heb ik alle begrip voor. Maar dit soort trucjes, dat vind ik zo laag. Maar jij zegt achteraf misschien nog te bestraffen hiervoor. Nou ja, de reglementen die zijn dusdanig dat dat niet kan. Maar ik zou ook als club, als trainer en als beleidsbepalers, zou ik hier niet blij mee zijn. Zo wil ik niet winnen. Je laat je ook wel weer als een trut hola wegzetten, hè, die voorstopper van Heerenveen. Ja, maar ja, kom op. Duelleren, dat kunnen we niet meer in Nederland. Maar even luisteren naar Unal zelf, die niet echt van spijt zelf bewust was. If I had a mistake, I'm sorry, but what can I say? So you don't think because in Holland there's a discussion of whether you should go to the ground or not in this situation. You said, I felt something and then I'm entitled to go to the ground. You know, in the football, the positions are developing really fast. You can't think. So it's just a moment. I fell, referee give the penalty. That's it. And in the end you won? Yeah, I'm happy for it. But if it was not penalty, I'm sorry for that also. Ik dacht dat hij me gele kaart ging geven voor Schwalbe. Want je hebt geen contact gevoeld? Nee, helemaal 0,0. De laatste herhaling is wat dat betreft, spreekt de boekregel, laat zijn been hangen. Ja, hij laat zijn been hangen, maar ik vind het vrij frappant dat de grensrechter aan de andere kant, dat hij de beslissing maakt. Dat vandaag. Ja, dat is nog het meest opmerkelijk. Daar heeft hij wel gelijk in, want Mulder ligt in het zicht, ligt voor de grensrechter die het gaat beslissen. Dus dat is natuurlijk helemaal... Kuzebuyuk stond aan deze kant, die na afloop niet wilde reageren, omdat als ik toch een fout heb gemaakt, wat zou ik er nog over kunnen zeggen? Vorige week had hij natuurlijk al die fout met Bacuna, die hij toen ook rood gaf. Dat bleek uiteindelijk herroepen te worden. Moet je dan de scheidsrechter toch reageren? Vind jij of zeggen, ik vind dat de scheidsrechter altijd moet reageren. Het voetbal is van het totale voetbalpubliek. Ja. En alle mensen die zitten naar de samenvattingen te kijken, die krijgen dit 5 keer voorgeschoteld. En dan vind ik dat je de morele plicht hebt als scheidsrechter om daar commentaar op te geven. Je kunt het boetekleed aantrekken door te zeggen van, nou ja, ik zie het is foute beslissing. Dan heeft iedereen daar vrede mee. Maar als je er laf voor wegloopt, dan gaan de mensen denken dat je geen karakter hebt. Ja, hij zegt dan wel dat hij zelf die fout heeft gemaakt. Maar is het nou slimme voetbal of een matenaaier? Sommige mensen... Nee, ik vind dit een matenaaier. En dat zijn slimme geitjes, die zijn er ingeslopen in betaalde voetbal. Als ik de baas was bij een club, zou ik dat van mijn eigen spelers niet willen zien. Ik vind dit is net zo erg als je ernstig misdragen op een andere manier. Okay. Ja, maar het leuke is, Johan, dat zie je bij grote spelers niet vaak. Dit is natuurlijk geen grote speler, maar zeg maar, hij gaat maar met... Hij ziet een keeper komen en hij heeft nog maar één intentie. Vallen op die keeper. Ja, strafschop veroorzaken. Hij totaal niet meer bezig. De actie was hij niet meer mee bezig. Dat is heel apart. Ja. Dat is heel apart, weet je wel. Want voetballers als Messi en Neymar en zo, die zijn nog wel in de actie, heel lang. Ja. Maar hij geeft eigenlijk zijn actie al heel snel op. Maar het is zover gekomen in Nederland, ook dankzij dat zeikerige fluiten van die scheidsrechters, dat keepers die op een doorgebroken speler afgaan, die gaan heel voorzichtig naar de grond, zo van, we mogen hem niet aanraken. Dan haal je helemaal de geest uit het begrip wedstrijdsport. Ja, mooie woorden zijn dit. Nou, daar had ik heel middag op geoefend. Hoor. Ja, ik merk het aan je. Ik had het eerst uitgeschreven en toen uit mijn hoofd geleerd.